echt request wie en het yield hier vanzelfs deze dure pangasiusfilet kocht. Kapke, ik ben vanzelfs vegetariër, maar ja, die vega-burgers ben ik wel €4. Tip voor als het echt best hier in Nederland. Een pak pannenkoeken of van die instant noodles. Een supergoed kepen, maaltijd, voor weinig geld. Just die auto hier achter mij? Dat is mijn droomauto. Maar ja, die kan ik vanzelfs nooit betalen, want daar ben ik vissen te eren voor. Maar misschien is er een oorlog ergens in Europa waar ik meer vertellen kan en dan wel die auto keerten kan. Hoe gaat het daar dan? Dit is het Skanderbegplein, het centrale plein van de stad Tirana. En dat is de haardstad van Albanië. Als je hier om die hinnen sjeest, dan denk je van, hé, het ziet er krees uit. Maar de welvaart van Albanië zal het vast goed zitten. Maar is dat ook echt zo? Er is spietig genoeg hele volle jermoed in Albanië. En dat komt omdat er een hele grote kloof is tussen Erem en Riek. Een kloof, dat wil zeggen dat er een paar mensen binnen die het hele volle verdienen, maar de meeste mensen hier zijn heel jermoedig. Albanië heeft bij de eremste land van Europa. Al die dure auto's komen langs zulke soort prullenbakjes en gruttere containers. En het gebeurt je dijstig hele volle dat zelfs mensen die zij jermoedig binnen op zich in zulke soort prullenbakjes en containers met waardevolle restanten. Dat is toch triest, hè? Boppen dat gebeurt het echt een protte dat mensen zo tussen de oude stro rennen. En dan klopt het zo aan. Dan bedelen ze om centen. Nou, ik denk dat eremwezen hier in Nederland toch net zo erg is als ik eerst in de holle hier. Kijk, het beter hier eremwezen als in Albanië. Maar waar is er nou echt erem? Albanië of Nederland? Drop het in de comments.